Ik heb zelf echt honderden keren per dag gedachten waarvan ik achteraf denk van, hé, dat is echt een vooroordeel. En eigenlijk is dat geen goede gedachte. Als ik de bus instap of de trein, dan besluit je waar je gaat zitten. En daar ben ik me altijd heel erg bewust van. Waarom ga ik naast diegene zitten? Want soms denk ik, oh, ik ga niet naast hem zitten. Ik hoop dat ik niet naast hem hoef te zitten. Maar dat is zo raar. Want dat is blijkbaar, dan heb je al helemaal ingevuld dat hij, weet ik veel, crimineel is of weet ik veel. Het is wel goed om er inderdaad kritisch naar te blijven kijken. Ik heb het bijvoorbeeld ook gehad dat ik bijvoorbeeld bij Hollandse vrienden op bezoek kwam en dat daar dan een feest was en dat de kaasjes en de leverworst op tafel gingen enzovoort. En ik zou op een gegeven moment tegen 4:30, nou ik ga weg. En toen zeiden ze, nee natuurlijk niet, je kan blijven eten, we bestellen wel Chinees en noem maar op. Maar dat was wel een vooroordeel van mij, omdat ik altijd dacht van ja, als het feest afgelopen is en de dingetjes zijn van tafel, dan is het klaar, dan ga je naar huis. Vooroordelen hebben is zelf niet erg. Wat erg is wat je er vervolgens mee doet. Ja. Weet je, ga je daar verder je gedrag op aanpassen? Of ga je erbij stilstaan en zeggen, waarom denk ik dit eigenlijk? Ja, ik merk dat ik, nu ik wat ouder ben, dat ik vaker mijn mond opentrek als mensen vooroordelen hebben of opmerkingen maken over waar ze al vanuit gaan dat ik iets wel of niet leuk zou vinden. Of dat ik bijvoorbeeld van kip zou houden of zo. Dan, toen ik jonger was, zou ik daar niet zoveel van zeggen. Dan zou ik het gewoon irritant vinden. Maar nu ben ik wel iemand die dan vraagt, ja, waarom denk je dat? Of ik zeg er nu wat meer van. Ik heb 2 of 3 keer denk ik wel met uitgaan meegemaakt dat er gewoon random een jongen op me afkomt met hey, doe je ook aan Thaise massages? Ik heb bijvoorbeeld ook op mijn vorige werkvloer in Apeldoorn heel vaak, ik moest dan de afwas doen. Ik was de afwasser, ik was 16, 17. En er was dan gewoon een heel klein hokje. En er werd ook heel vaak gezegd van Chinees, ga terug naar je hok. En er kwamen 10 Chinese toeristen een keer langs. En toen zeiden ze ook van, hey, je familie zit buiten, ga je ze even groeten. Je voelt je gewoon minder door, alsof je geen gelijke bent aan de mensen met wie je bent. En ik kan er wel wat van zeggen, maar mensen zullen altijd zeggen, het was maar een grapje. Ik was niet serieus, ik meende het niet. Maar het enige wat ik zou kunnen doen, bijvoorbeeld als ik het bij een ander zie gebeuren, is dat ik dan de andere persoon help. Maar bij mezelf merk ik moet het maar gewoon laten gaan, want het heeft toch niet echt veel zin. Ik heb soms wel irritaties richting mijn familie. Want ik kom dus uit echt een vissersdorp. En ik ben een paar jaar geleden richting Amsterdam gegaan. En Amsterdam is heel multicultureel. En dus dat is voor mij ook een beetje de norm geworden. Gewoon diversiteit en niet iedereen is wit, wat vroeger voor mij wel zo was. En mijn familie die heeft dat niet, die zit daar nog steeds. En die hebben niet dat besefmomentje gehad of zo. En soms dan praten we erover. En dan kaart ik het aan. Dan zeg ik, hé, maar dit kan je niet zeggen. Of je kan dit woord niet gebruiken. En dan, ze zeiden, waarom gaat het je ineens zo heftig aan? En dat is eigenlijk, toen zei ik ook tegen ze, dat is omdat ik nu zie wat het met andere mensen doet. Ik zie nu dat, zeg maar, die grapjes die worden gemaakt op zo'n barbecue. Of die terloopse opmerkingen. Of die stereotypes die je hardop uitspreekt. Ik heb de gevolgen gezien van die stereotypes. Ik heb de emoties gezien die loskwamen van dat grapje. Ik heb gezien wat het met andere mensen doet. Die nu ook dicht bij me staan. Wat ik veel merk in media, in Nederlandse media, Amerikaanse media, als er een Asian karakter is, in een serie of in een film, wij zijn altijd de nerds. Wij zijn altijd heel passief. We hebben bijna geen persoonlijke groei in een serie of in een film. En dat is schadelijk, want vooral als kind, als je opgroeit met één karakter dat op jou lijkt en die is statisch hetzelfde, dan heb je ook het idee dat je niks anders bent dan dat. En daarom vind ik diversiteit in de filmwereld heel belangrijk. En dat is ook iets wat ik hoop mee verder te gaan ook in de filmwereld. Meer verhalen vertellen waar ook diversiteit zit in de cast. Naast mijn studie, ik studeer in Utrecht. Daarnaast ben ik ook als acteur werkend en ik zit dan bij een theatergezelschap.
En daarmee hebben we een voorstelling gemaakt, specifiek voor middelbare scholieren, brugklasses voornamelijk. En dat is een voorstelling die gaat ook echt over vooroordelen, discriminatie, in hokjes plaatsen, ook antisemitisme. En aan het einde van de voorstelling gaan we altijd in gesprek met de leerlingen. Dan hebben we een nagesprek. Want heel vaak denken leerlingen dat ze dan als enige zo'n gevoel hebben, zo'n ervaring hebben. Terwijl ze niet alleen zijn. Dus een beetje ook een steuntje in de rug geven van ja, je staat er niet alleen voor, wij zijn er ook.